people of the good life. Can I get a high five? What's up, people of the good life? Welkom bij een nieuwe video. In deze video hebben we het over tips en tricks als je vooral NHA hebt. Maar misschien kan je het gewoon gebruiken in je leven. Dat zien we wel. Houden. Dus dit keer iets meer richting je geheugen. Hoe je er makkelijker mee om kan gaan. Althans, hoe ik er makkelijk mee om kan gaan. Dus wat ik net in de vorige video zei over tips en tricks eigenlijk. Is het deze boek is echt de grootste tip die ik kan krijgen eigenlijk. Althans, mij is het de grootste tips geweest van mij. Want deze punten kan je echt helpen. Dus dit moet je weten. Nou, bij mij dan het geval. Is dat mijn geheugen helaas erg achteruit is gegaan. Zoiets. Sinds de, niet achteruit, maar jawel. In ieder geval, sinds de hersenbloeding is het pittiger. En ik heb moeite met de informatie te houden in mijn hoofd. Althans, als ik weer nieuwe informatie krijg, dan vaak wist die of schopt die de oude info eruit. Waarom zal dit omdat een nieuwe informatie te opslaan? Zoiets. En daar kan deze boek heel goed van pas komen. Dus Als je bijvoorbeeld afspraken hebt en je op bepaalde dagen, kan je dan allemaal alvast hier opslaan. Op de dag zelf schrijf je het op dan als je een afspraak hebt. En daarnaast heb je heel veel genoeg ruimte om informatie op te slaan, schrijven. Die dan ook nog kans bij opschrijven van die je dan nodig hebt of die je moet weten. En dan hoef je zeg maar in je hoofd soms te onthouden van je moet in het boek kijken, dat moet je niet vergeten dan. Maar daarvoor heb je dan nog een trucje voor, een tipje, een trick eigenlijk. Nog een vorm om dat niet te vergeten, dat is je mobiele telefoon of althans. Die heeft die functie. Is een wekker neerzetten. Ik zal even laten zien. Maak wel een screenshot of een. Dan zet ik hier het plaatje van mijn scherm. En dan zie je om 7 uur. Zie je agenda check. Dus die gaat elke dag om 7 uur af. Check. En denk, oh ja. Pak dit erbij. En dan kijk ik wat ik morgen bijvoorbeeld heb. Of ik iets moet doen van die dag. Of sowieso voor de volgende dag. Je checkt dan, oh ja, dit en dat. Ze zitten in je hoofd. En dan kan je het weer onthouden. Dan heb je de rest van de dag heb je niet hoeven geen rekening mee te houden. Dat maakt het leven een stuk makkelijker. Geloof mij. Het is echt zo. Ik moest er ook aan wenden. Want ik deed vroeger alles uit mijn hoofd. Het komt allemaal goed. Het zat ook allemaal goed in mijn hoofd en zo. Maar nu niet meer. Dus dankzij DTC zit het in mijn systeem. Structuur. Ik moet altijd lachen als ik dat woord hoor. Want Merel heeft het echt heel vaak tegen me gezegd. Maar ja, na elke keer herhalen over het woord naar mij toe. Het heeft het wel geholpen. Dus dat zijn zeg maar kleine trucjes dat je leven makkelijker kan maken. En meer ruimte heb in je hoofd. En meer rust heb in je hoofd. Geloof mij, dat is sowieso. En je vergeet dan dingen minder snel. Er zijn natuurlijk ook tricks voor dagelijks leven gewoon normaal. Om te doen. Dus bijvoorbeeld als je boodschappen gaat doen. Dat je bijvoorbeeld een boodschappenlijst. Zo, boodschappenlijst meeneemt. En dat kan je natuurlijk schrijven. Maar zoals je met mij moeite hebt met schrijven. Kan je ook via je telefoon via de apps. Hier zal ik even. Hier zal ik een shot laten zien van een app. Heet To-Do app, volgens mij. Die is best wel handig. Daar kan je allerlei lijsten mee maken. Dat is best wel lastig. Best wel handig, vind ik. Gebruik hem nog best wel vaak. Vooral met boodschappen. En als je. Ik weet niet wat dat was. Vooral als je bijvoorbeeld je dagelijkse dag. Zeg het goed, dagelijkse dag. Als je dag wat productiever wil hebben en je wilt een beetje bijhouden, kan je die app ook best wel gebruiken. Daar heb je weer verschillende apps voor. Dan moet je gewoon eventjes goed kijken welke bij jou het beste past. Maar meestal van het to-do-lijstjes, to-do-apps en dat. Dat is zeg maar een goede tip om jezelf makkelijker te maken.
Want dan hoef je ook niet snel te onthouden wat je moet doen. Kun je gewoon op je lijst kijken, oh, ja, dat moet doen. Kun je het aanklikken en dan vink je het aan. Dan weet je het weer, als je het hebt gedaan, kan je zo je lijstjes afgaan van de dag. En dan kan je zoveel mogelijk doen wat jij wilt, wat je wilt gaan doen. Het is best wel relaxed. En je hoofd is heel veel rustiger ook. En wat ook best wel een, ja, dan zou ik het een tip noemen. Wat je vooral moet blijven doen, is je hersenen blijven triggeren. Dus jezelf blijft testen en zeg maar, kijken tot of je steeds verder kan gaan met je geheugen. Je hersenen, gewoon je gebruik, waarmee je die gebruikt bijvoorbeeld. Dus kan je bijvoorbeeld dit boek. Dit lees ik weer. Deze had ik al voordat het gebeurde, had ik al gelezen. Maar ik ga deze weer lezen. Gewoon om te kijken van, kan ik nog lezen? Ik bij logo lees ik allemaal kleine verhaaltjes. Dat helpt al dat ik kan begrijpen lezen bijvoorbeeld. Dus ik dacht van, nou, weer een boek proberen. Gaat langzamer, maar ik begrijp het wel als ik het de tijd geef. Dus veel geduld hebben in jezelf en in je hersenen. En wat je ook kan doen natuurlijk om het ook leuk te maken voor jezelf. Want ik weet dat sommige dingen helemaal niet leuk om te gebruiken, om te leren. Bijvoorbeeld een zij en dan denk je van, ja, geen zin in. Maar het kan natuurlijk ook wel leuk zijn. Je kan bijvoorbeeld spelletjes spelen en, op de console of de PC. Maar het kan ook een woordspel of een kaartspel. Beetje misschien dat je strategisch moet nadenken. In ieder geval ergens waar je bij moet nadenken. Dat helpt ook wel om je hersenen scherp te houden hoor. Dus dat kan ook gewoon hoor. Je hoeft niet per se altijd uit de boeken te leren. Of te oefenen met dingen te leren dat je misschien minder leuk vindt. Maar probeer ook af en toe. Bijvoorbeeld een uurtje ga gamen, dan helpt ook met je hersenen. Tenzij het je moe maakt, hè? Dan niet. Maar als je tijd hebt, probeer het gewoon uit. En dan merk je wel dat je hersenen wat scherp van worden.